dat heel veel mensen uit de straat samen spelen. Ik hoop dat heel veel mensen uit de straat wat gaan doen. Hoe maak je jouw wijk leuker? 10 plannen, 1 hoofdprijs. Wie wint onze buurt? Luister dat niet. Dat is een beetje afhangen. Nee toch? Ja, Meen je dat? ik denk het van wel. Moet die een beetje omhoog? Ja. Zo? Zo, ja. Want door het water gaat hij er zelf in. Oh, zo. Een Mienplex is dus iemands eigen voortuin. Daar kunnen we samen aan helpen om die mooi te maken. Dienplex, dat is het plekje waar jij als buurtbewoner gaat helpen. Stel, jouw buurvrouw kan de voortuin niet meer bijhouden. En jij vindt het heel leuk om in tuinen te werken, dat je bij haar samen in de tuin gaat werken. En Usplexen, dat zijn eigenlijk de gemeenschappelijke ruimtes, de boomspiegels, de tuin van het buurthuis. Dit is wel een hele mooie plek, omdat die zandbank nou toch niet meer gebruikt wordt. Dan moet je natuurlijk wel nieuwe aarde in doen. Kaarberg en Malperthuis zijn 2 buurten in Maastricht. Die werken heel veel samen. Ze hebben wel 2 aparte buurtplatforms, maar die werken heel intensief samen. Het zijn volksbuurten. Met een heel gemêleerd gezelschap. Er woont van alles. Oud, jong, allochtoon, autochtoon, psychiatrische patiënten. We hebben hier van alles in de buurt. Zo ziet het niet uit. Maar als je het nou samen konden voegen, dan is het misschien ook waar de bewoners contact met elkaar hebben. En ze dat samen op kunnen knappen. Met behulp van buitenaf, want er zijn oudere mensen bij. Dan gaat het leven. Je hebt het in meerdere plaatsen in de stad waar ze dat samen gevoegd hebben. En het leeft. Dan kun je een gezamenlijke tuin maken. Ja, ik wist al niet wat aan de hand was. Ik denk, ja, wat zou het nu toch allemaal zien? En wat gaan ze allemaal doen? In deze tuin woont een ouder echtpaar. Die wonen al heel lang hier in de buurt. En ze zijn heel trots op hun voortuin, maar kunnen dit op dit moment niet meer bijhouden. Dus die hebben ook wat hulp gevraagd. En daar gaan we dan een beetje onkruid weghalen, wat nieuwe plantjes zetten, de haag een beetje bijsnoeien. Ja, het is echt, de bodem is heel hard, het is een droge bodem. Wij hopen dat het door samen in tuintjes te werken en samen in de buurt aan groen te werken, dat mensen weer met elkaar gaan communiceren, dat ze elkaar leren kennen. En dat de boel niet meteen escaleert op het moment dat er iets niet lekker loopt, maar dat ze gewoon met elkaar praten. Dat is zo, hè?